Transportbedrijf Oernema op het Jereveen vreegt het faillissement aan. Vooral de lege prijzen dat ze verrieden matten binnen de oorzaak. Zo'n 30 rond 34 mensen rijdt haar baan kwijt. Het vakboen FNV protesteerde laatst daar is nog omdat de Oernema Bulgaarse chauffeurs in dienst hier. In Gerkeskleester wordt joert een stuk dik online met rubberpave. Dat is een soort van asfalt dat rubber van oude autobanden niet verwerken wordt. Het jouwt volle minder leven als gewoon asfalt. Het is het eerste stuk dik in het noorden dat met dit asfalt online wordt. De Rie van Smellingenloon praat joen over de problemen bij de lawaai. De verbouwing van de Schouwburg leidt stil. Er is een skeel met de oornemer. Als de oornemer gelijk krijgt van de Rie voor arbitrage, komen alle kosten bij de lawaai te liggen. BMW vreegt de gemeente Rie om voor 3,4 miljoen euro garant te staan voor de lawaai. Meer motorrieders moeten op cursus. Vooral motorrieders die al langere rijbewijs hebben, binnen net altijd goed op de hichte van de gevaren, zei de Koninklijke Nederlandse Motorriedersvereniging. De provincie Friesland betelt een pad van de cursuskosten. Het blijft rustig waar. Ik vannacht. Het is heel bewolkt en 12 graden. Morgen 19 graden, geregeld zinnen. Een matige zuidwestenwind. In het westen van de provincie kans op een bui.